het drogsyndicaat. Zo graag had hij haar gestreeld. Van haar nipte borsten de lichte glooiing. Van de rozige tepelhoven de ganzenhuid. Van haar wijde ronde heupen de macht. De warmte van haar dijen. De rode wangen. De nagloeiende hals. Als behoedzaam hij haar vast had, snapte dat hij haar niet bezat, maar bakerde, wat haar naar mij bracht. Als uit het niets zij in een kamer aankwam, met een tulband van handdoek om, en naakt voor haar kast, kalm een broek uitzocht. Had daaraan gedacht, toen de tijding kwam. Bedaard hem ingegeven was, dat tegelijkertijd aarde en hemel eens breken, en fonteinen zijn. Waaruit onophoudelijk water, tot er niets nog, van de haven, waarheen hij haar zo vaak meenam om er schelpvlees te eten, niets nog van de stam waarin hij in een hart een initiale had gesneden. Zij op de overeenkomst had gewezen, hem uitlachte, heel lief, dat hij die, nee echt niet, niet eerder had gezien. Van de kamer waar voor het eerst ze samen waren, waar later hij het thee bracht, en haar gam uit handen nam, zodat ze kon slapen.